Dit programma wordt mij mogelijk maken door Museum Jouren en de Museumvereniging. Museum Jouren, dan roek je zuiver de koffie. Maar het is volle meer dan dat. Het gaat hier ook om oude ambachten. De stille schatten die hebben er alles mee te krijgen. Dat zijn schatten die je als bezieker net zien kennen. Maar Jo en ik nou wel. Hey, hallo. Hoi, Miranda Bergman. hier is het maar. Hi. Hey, je bent meer dan alleen nog koffie en thee, hè? Ja, zeker. Museum Jouren, dat is natuurlijk ook de koffie- en thee-geschiedenis. Maar we laten hier een volle meer zien. We hebben de klokken, de geschiedenis van de klokken van Jouren, het geeljitten en ook een hele mooie drukkerijafdeling. Dus Museum Jouren, koffie, thee en nog volle meer. Uit zijn de ambachten als klokmaatje, gieljitten en een drukkerij is hier ook het koperjitten, het zilversmeden, theepakken en een koperslaggerij. Echt een heel soort dus, maar laten we beginnen met koffie. Dit is eigenlijk het industriële erfgoed van de Jouwer, hè, wat we hier nou zeggen. Ja, zeker. Dit is net Douwe Egberts begonnen is. En de Jouwer staat natuurlijk ontzettend bekend om het bedrijf Douwe Egberts. En dit is het oude pakhuis, in 1898 gebouwd. Douwe Egberts is gewoon ooit begonnen als lietsbedrijf aan de winkelstraten. Werd ze een winkel hier, maar daarachter een werkplaats en werd de koffiebaan waar en de thee inpakt. Maar op een gegeven moment waren het bedrijf zo groot dat het daar net meer houden werken. En toen hadden ze in hun eigen achtertuin dit mooie pakhuis zet. En in de jaren 20 hadden ze eigenlijk nog een andere fabriekslocatie in Jouren kocht. En later ook nog in Utrecht. En dat was echt het begin van de expansie van Douwe Egberts. Maar hoe komen die ambachten dan bij het museum? Nou, de ambachten van het museum in Jouren, die zitten in de oude panden. Die hier al hier om dit pakhuis heen staan. En die zijn in de loop van de jaren vrijgekomen. En toen is zocht naar een goede bestemming en toen hebben we gezegd van nou, daar kunnen we heel mooi zien litten de oude ambachten die het heel bijzonder binnen van Jouren. En zij is het museum uitbreid tot nou het 10 panden. 10 gebouwen, dat is eigenlijk een heel soort, maar ik wil zelfs alles zien. Dus dat betekent dat we hier een aardig handje erin kunnen, of niet? Zo wat. Iris stelt me voor aan Margreet van der Zee. Zij is de conservator van het museum en neemt me mee naar het depot voor de eerste stille schat. Dit is nou eens extern depot. Hey, en wat is dit dan? Een heel soort tabaksartikelen, koffie en thee. Dat stiet hier mijn naam, want dat hebben we gekregen in 2003 van Douwe Egberts. Maar ja, ik kom voor de stille schatten. Ja, daar komt ze voor. En die heb je aan deze kant. Maar ik de moffen onder van. Als de onder zitten, was het met het wol. Ja, ik moet er wel even onder zitten. Wat heb je? Dit is een koffiemolen. Ja, het is een stille schat. Wij vonden hem hier bij de collectieregistratie. En we hebben in het museum een heel soort steen. Maar dit is ik wel een hele bijzondere. Waarom? Omdat hij inland is, maar ivoor of been, dat weet ik zo net zeker sissen. En hier nog een andere soort houtsoort. Maar was bij al die bekende koffiemolens juist pendilaties. Ja, En de eerste keer dat ik dacht van, hé, ze zitten er net zit in. nog een relatie in. Die bentjes gingen hierin, dus ze moeten er ik weer uitkomen. Ja, dat moet je wel hopen. Ja. Was heel lang wacht je op koffie. En het leuke is dat deze hieronder een koker heeft. En daar komt dan de mielde koffie in. Hier. Ja. Maar dit zul je dus net vaak. Nee, dit is inderdaad wel een speciale koffiemolen. Maar waar komt zulks bij? Ik vermoed Frankrijk of Duitsland, maar we hebben nog geen tijd gehad om er echt via de onderzoek naar te doen. Dus dat is wel iets om nou te doen. En dan is het echt de moeite waard om die stille schat niet meer een stille schat wijzen te laten. Dus omdat je met het verhaal nog net heel goed kennen, komt hij aast wel in het museum, maar is het nou nog een stille schat? Zeker. Genoeg hoe koffie, op naar de prachtige Friese klokken die hier in Museum Jouren te zien binnen.
Ja, klokkenmaatje. Nou, we zien een prachtige werkplaats, maar Jouwer is echt het centrum van de klokken, naast de koffieverzaal. En die klokken, daar zijn die gieljitters bij belutsen, maar ik de kostenmakers. En ze zijn die gewoon goede vakmeesken. En in 1856 gingen er al 4.000 klokken de deur uit. 4.000 binnen. Ja, en stutklokken, die zag ik daar echt een heel soort hingen. Max je zien? Ja, ik heb Ja? er een bij langs. Oh, dit is leuk. Een prachtige. Ik heb een met een chillitten. Dit is een klok, mooi mechaniekje. En de just hier alweer straks de ballonvaart komt, die maakt het een rondje en dan stijgt er weer op. Nou, dat is natuurlijk in die tijd ik iets unieks wist van ballonvaart. Dus vandaar dat ik leuk op een klok stiert. En juist die klokken met die mechanieken, die ben wel heel bijzonder. Maar toen er zo'n soort klokken maken waren, gingen ze ik wat meer industriële vervaardigen. En dan juist ik inderdaad minder beschilderen, zodat ze snel naartoe konden persen kon, dat het gewoon sneller geproduceerd werd. Want ooit konden ze die hele productie niet doen, want ze waren gewoon heel erg geliefd bij de boeren. En nou ja, dat weer natuurlijk de stand van de boeren die gewoon allereerst een klok hebben. Ja, en dat moest op het tijd kleren. Dat moest op die kleren. En van de klokken op naar de theeproducten, de theepoetsje vulmachine in het museum. En in het depot vind ik de luxe accessoires. Dit wil ik eigenlijk nog even zien litten. Theekistjes. Want ja, thee is nou voor u zo gewoon worden. Het Alle putje, dagen een kopje thee. Ja. ja, putje erin en we hebben een bakje thee. Maar in de 18e eeuw werd het een heel bijzonder product. Duur. En men werd er heel zuinig op. Vandaar dat ik een prachtige verpakking van maken waard. Oh, echt? Mag ik erop Ja, zitten? mooi jongens. Deze vind ik heel leuk. Zit je dan een thee in? Nee, daar zit net een thee in. Daar hebben we vaak het zilveren theezeventje in bewaren. Oh, dan je boppen ziet de thee. Dat is vult mooi de losse thee. Dit is ik bijzonder. Dit is een theekistje. Werd de vrouw des huizes zelf haar eigen theemelange maken. Kon je dat nog zelf mixen? Ja, dat kon zelf mixen. En dat vind ik wel een uitdaging voor haar theemidjes natuurlijk. Om haar eigen melange te maken. En aan de zijkanten zitten theebusjes. Daar zit een losse thee in. En in het midden, daar zit het mengbakje. Waarom zit het hier dan en net in het museum? We hebben zo'n soort, zoals het just. En de mooiste exemplaren hebben wij wel in het museum staan. Met zilveren mengbakjes. Oh. Maar we hebben zo'n soort dat we ze niet alle kwijt kennen. Dus ze staan in het depot echt als stille schatten. Wat heeft je voor u? Ik heb hier echt een stille skat. Deze hebben Katlientje Von. En Hier in het depot in bedoel het je? depot, Ja? want ik ben bezig met de registratie helemaal goed op orde te krijgen. En de kist zien, het is een mooie pasteltekening. Ja. Hij is ook heel mooi maken eigenlijk. Van een koffieskinkster op klompen. Ja? Ze heeft een dracht van rond 1900 schat ik in. En er zit ik een naam bij. Ik weet niet als het lezen kist, maar er staat Suze Robertson. Suze Robertson. Nou, mag je me even helpen? Ja, ik hoor hij niet, hè, maar ik dacht het is toch een heel mooi schilderij. Dus dat moet, wie is dat? Dus dan is het ziekje. En inderdaad, er is een Suze Robertson. En de vind ik vergelijkbare schilderijen. Van Ine Olieverf. Van Suze, ja. Welke tijd wie dat? Ze is geboren in 1854 en in Den Haag. En in 1922 is ze overleden. En in haar werkzame leven heeft ze een heel soort schilderen. En het bijzondere is dat zij de beeldende kunstopleiding dient heeft. En dat is natuurlijk in die tijd wel heel uniek voor een vrouw. Hoe kun je er nou achter komen of dat een echte is, ja of nee? Ja, dan moesten inderdaad de deskundigen nooit zien litten natuurlijk. Hè. Wij zijn niet op alle gebieden deskundig. Dus hier gaan we inderdaad nog onderzoek naar doen. Jeetje, dan vind je nog eens wat in een depot. Ja, van Maar- nationaal belang. Hoe in die tijd is het nog een stille skat. Om die tijd is nog een stille schat. En ik heb hem al verjongen. Vorige keer ben ik in het Hannemahoes in Haas en daar vind ik op zolder een grauwelig verhaal.
Dit programma waard mij mogelijk maken door Museum Joure en de Museumvereniging.